Moeder Sjerp jouwt les in het vak van moeder. Maar wat houdt zijn opleiding eind in? Leermaster, dat betekent dus dat je leerlingen hebt die opgeleid worden voor moeder. Zijn examen, dan wordt alle onderdelen welke je leert hebt, die worden dienen. Ten eerste mag je 180 uren op moederwest wezen. 150 bij eigen moeder en 30 bij orenmoeder, bij stage rennen. Je moet het al vermeld hebben in een goed mailboekje en vervolgens vreeg je examen. Dan komen 2 orenmoeders en je leermeester en die vreeg je al over dingen over het waar, over de moeder en over de constructie van wetter en de moeder. De eisen binnen dus dat je in ieder geval 18 jaar binnen. Dus dat je dan vervolgens dus, die 180 uren dienen hebt. En dat je dus mooi goed inzicht een moeder werkje laten kennen. Het is belangrijk dat ik de moon in Friesland dus draaien blijven. En de moon ben een rijksmonument en die rijksmonumenten die ben tegen duur. Zo'n moon is ongeveer €1 miljoen waard. En als dus, wij die in stand houden, dan is het een mooi cultureel erfgoed dat we dus hier behouden in Friesland. Tegenwoordig is het nog lastig om naar je moeders te vinden. Nou, dat is, valt bij Friesland krijg een beetje in mei. In heel Nederland is het inderdaad wel eens een probleem. Dat komt omdat men dus wat langer terugwerkt. Natuurlijk is het extra bepaalde leeftijdsgroepen hij wat minder. Dan mag je denken tussen 20 tot ongeveer 50 jaar. Omdat mensen dan druk binnen met hun gezin. Maar we hebben heel veel jongeren van 18 jaar die alles al voor moeder leren. En dat is heel mooi, dat is dat ik dames heb. Ongeveer een 10% is dames en op dit moment is ik een van de leerlingen hier. Dat is een dame, dus wat dat betreft dan kunnen we in alle facetten van kunnen voorzien. Wat houdt Joetedij het vak van een moeder nog in? Zijn functie is het dus regelmatig draaien van het werktuig. Want uiteindelijk een moeder is een werktuig om weer het wetter te mellen. Het kan ik wijzen om het graan, het noot te mellen. En dan kan je dus op die wijze kan je dus zwartje, dus dat de moeder in stand blijft. Dan wil ik altijd naar zoeken naar de moeder. Elke week dan komt je haast hier, of soms om 14 dagen. Je kan gewoon vakantie hebben, dan heb je vaak een collega die even waarneemt voor je. Dus wat dat betreft, het is altijd mogelijk om het in te passen.